Het is vreed, zomaat, de dag dat in Sochi de Paralympics van start gaan binnen. En het is ook de dag dat Friesland hem opmaakt voor een heerlijk weekend. En Joet gaat Age Veldboom voor u de stormbaan op. Goeien en welkom bij Bient. Het is een ambacht, maar net in dat je een soort werk in vinden kunnen. Marjolein Kramer van het Natuurmuseum in Ljouwert is preparateur. Er zijn niet heel veel mensen die er echt ook hun werk van kunnen maken, omdat de markt heel snel verzadigd is. Als er 5, 6 preparateurs professioneel bezig zijn in Nederland, dan heb je eigenlijk ook wel genoeg. Dus ik denk dat ik heel veel geluk heb gehad. Het eerste leerpaai van Friesland is juist de voen toch Geert Mooi. Wij zeggen bij Geert en zijn broer Herman Thuis en Gien van de Mooi naar de commissaris van de koning John Jorritsma. Dat ze beiden de zilveren liep in ontvangst namen. Nou, dat wordt voor man wat, hè? Ja. Even lekker zelf een lap ophalen. Waar we zo lang op wachten. Zie, nu ben ik weer op televisie, zie je dat? Ja, correct. Mooi beeld, nog meer. Ja. Prachtig. Je loopt je hele leven al te zoeken en nu heb je eindelijk een keer het eerste keer weer zijn van Friesland. Eet maar lekker, want vanmiddag moet je weer tegenaan. Ja. Mooi over. Ja. Nou, maar knap. Dat scheelt. Was een eind rijden naar Gelderland Dat is niet Gelderland. om het ei op te halen? Dat is niet Gelderland. Nou, dan gaan we maar op naar Lauwert. Nou, zo. Nou, het gaat aan. Zo. Nee, nou, daar gaan we. Zo. Ben ik allemaal in de gaten. Man. Ja, dat zal een tijdje van Schouten gaan en even gesprekjes en dat zal het wel wezen, dacht ik. Maar hij zegt dat het ei is verser kan niet. Dat is een vers eitje. Nou, ik dacht dat de commissaris hem hield. Ja, die gaat hem lekker opeten. Zo, kijk nou eruit. Oh, ja. Wordt dit een probleem? Nou, dacht ik niet al. Het is wel druk, maar Hoe laat is het nou? kwart voor. Nou ja. Maar wat een kiwi onderweg, hè? Het zien? Prachtig. Hoe laat is het, Geert? Het is nou 10 van 1. Nou, Hier de gevangenis. Zo. Huh? Goedemorgen. Goedendag meneer Mooi. Geert Mooi. Helemaal mooi. Goedendag. Ja, je moet even gewisseld worden. Dat regelen we van de mensen met Helemaal alleen maar neem het meneer Uit de even. kast van de gemeente Stellingwerf. Nou, kijk, het beter. Gooi ik er gewoon even in. Zo weer. Dan bereiden wij heel even voor. Ik ben direct voort naar Jochen even live en dan voor de rest gaat alles wat mij betreft in één keer terug. Geert En Mooi. Geert met dubbel E. Ja. Geert en dan mooi, hoe schreeuw ik mooi? Ze hebben allemaal met, Hij hè? is hoe lang is de reclame, maar ik maak het nog op. Zo. Zo. Ik had begrepen dat jullie eigenlijk al 4 keer ook in de Stellingwerf als eerste het eitje aan de burgemeester hebben mogen aanbieden. Het was zelfs zo sterk dat de burgemeester jullie deze week heeft gemaand, aangespoord van waar blijft het. Ik vond het wel erg lang duren. Het werd wel, ja. Dankjewel. Jongens, Ja. onze ICQ van 2014.
Het spul is uit, maar dan wel maar een kweerslag. Juster waard bekend dat de sponsorinkomst maar FB Oranje wordt en het KNKB orkest is. En dat kost het keersboen zo'n €124.000 per jaar. De reden is dat de topkeertsers ook haar eigen sponsors op het wedstrijd hebben willen. En Oranje wordt die wil exclusiviteit. Nevens Oranje wordt waar het toch de keertsers zelfs dreigen met een boycott dat ze het shirt net on van wonen. Het is de schuld van de keertsers, zo zei de KNKB. Nee, zei ze de keertsers. Het boen hier is volle jeder op een hegestelle map. Kwaadzijn en rel is geboren. On tafel voorzitter van de KNKB, Sipke Sielstra, oortkeertser Dirk-Jan van der Woud en sportverslagjouwer Geert van Thun. Welkom alle drie heren. Ja, niks te nadelen van je, maar ik hier echt heel graag wil dat je een keertser aan tafel ziet. Alleen die hebben we nogal wat over haar heen gekregen via social media, kritiek. Dus hier hebben ze iets van, wij laten dit even onniets voorbij gaan. Maar Sipke Saakstra, ja, het lijkt erop dat het heel nog uit de klauwen rint. Nou, ik denk dat het is natuurlijk op dit moment hectisch. Het is dreig, laat dat ik duidelijk wezen. Het rent uit de klauwen. Het is hectisch en dreig, laten we dat zo horen. En het is zo dat wij nog, denk ik, mooie kansen hebben om van het seizoen de boel weer te stroomlijnen, in goede baan te lijnen. Dat is hoe zou weekend, hè? Daar hebben wij goed vertrouwen in dat het goed weer van elkaar komt. Natuurlijk, het zit op dit moment wat Jeroen elkaar. Toen begon zijn intro maar het verhaal te zeggen van de KNKB, je houdt de keerters de schuld. Dat is toch zo? Ik ben nog net zien komen dat zo zijn is en zo uitlijn is. Maar goed, dat is dus net zo. Dus ik denk dat ik even voorkomen met een marmerkoor dat we de boel op die manier proberen uit te spelen. Ik denk dat we de kop erin bijhoren met een marmerkoor. Dat zeker. Maar Geert, dat het ontspoort. Want daar ligt het toch echt op. Ja, wie dat te verwachten? Nou ja, dat wie wel een beetje te verwachten. Als je zegt naar de geschiedenis van dit hele verhaal. Als zo'n 2012 is bekend dat FB Oranje wordt de nieuwe hoofdsponsor willen zoeken. En dan gaat het erom, hoe praat je daar met elkaar over? De Sil Griffel contacten met hebben, want dat rent al volle langer. De keertjes en als ik het in ons in mij, hoe praat je daar dan over? Het is eigenlijk vrij snel tichttimmeren van jongens, het is exclusiviteit van FB Oranje wordt. Die sponsors van hem komen net op shirt, punt. Dan krijg je keertjes iets van, er wordt net naar eens luisteren. Ik vind dat het een beetje mismanaged is. Dat hier eigenlijk wel een beetje sterker kan vinden. Ja, de keertjes zelfs, die vinden hun eigenlijk net serieus naam, toch het KNKB. Als je kan ook gelijk de pet op als ik namens de keerters zit. Dat is net zo. Het is jammer dat de keerters hier net willen reageren. Ik begrijp dat maar als oud-keerter kiest u ook wel verpleegd. Ik kan me er heel goed in verpleegsen. Maar het wie nu is wie het net oors. Daar hebben wij ik zitten. Daar wie het ik in kan kruiken. Maar waar de Kruno zozeer zit. Ik vind de keerters en de bond hebben een probleem. En de bond en de FB Oranje Woud in mijn net. Dus dat zijn twee verschillende zaken. En dat de keerters meer geld willen, dat is ik van alle tijden. En ze hebben gelijk dat ze zeggen, hier in het proces belutsen willen worden. Dat hier zeker inhoudelijk. Er is wel praten, maar ik heb altijd het idee gewoon dat die standpunten versluiten. Ik snap, aan de ene kant de KNKB wel. Het gaat, nou Sipke wil nooit zeggen wat voor bedragen het gaat, maar je kent uit de begrutting wel dat het ergens tussen de ton en €124.000 gaat. Net gering voor jou hier. Dus dan heb je belangen te vertegenwoordigen. Ja, en dat wil ik wel op ingeven, want wij hebben wel degelijk die belangen hebben wij vertegenwoordigen. Wij hebben in alle partijen die wij met FB Oranje wordt voert hebben wij wel degelijk dit op tafel liggen. En alle keer is vanuit hun standpunt zo, wij willen de uitgangspunten van het contract van Frieslandbank, dat respecteren wij, daar willen wij maar terug in. En daarin steek ik het stukje exclusiviteit. Nou, dat hebben wij alle keren onder water gesteld. En voor FB Oranje wordt die wie er heel duidelijk in. Dat is voor u dat willen wij zo in het contract opgenomen hebben. En als dat net kan, ja, dan denk ik dat wij net maar verder kunnen. Dat is het standpunt west van FB Oranje wordt. Daarin hebben wij natuurlijk uw wensen, uw eisen en uw voorwaarden. Wij willen heel graag dat de ambities die wij hebben, die wij in ons plan verslaan hebben, die willen wij graag realiseerd hebben. Daar het FB Oranje wordt heel goed naar luisteren. Die willen graag mooi zien mooi gaan. En ik kan je wel vertellen dat het bedrag wat Jim je nemen en denken te weten dat dat net klopt, absoluut net. Dat is dan FB Oranje. Ja, dat snap ik. Van die dingen, waarom doe je dat zo verschrikkelijk? Hoe zeg je nou gewoon jongens, het gaat om dit is het bedrag waar het om gaat. Jim hebben ervaring met een heel soort sportbonden en voetbalclubs en volgens mij is Jim nog nooit een keer verteld wat exacte bedragen binnen. In dit geval is het zo dat zij onjouwen en mooi is van dit willen wij graag net in de publiciteit hebben. Oké, dat is dan helder. Maar van wanneer bin die peteren, de eerste peteren, met Oranje wordt? 2012? Ja, 2012. En wanneer had je hem voor het eerst contact met de keerters om te vertellen, jongens, je deze kant op?
We hebben, denk ik, doet het denk ik ergens rond weer, ergens eind september, begin oktober. Ja, ik denk van begin oktober. Toen ben wij met deze informatie in de boete moeten In komen. 2012. Nee, trekje. 2013. Ja, we zijn in december 2012 ben de eerste gesprekken geweest. Maar het is wel wat vreemd geen Sipke. Als hoe je met mij naar boeten te komen binnen, dat hebben wij uiteindelijk uit de stikken van voor de AV-hellen, de Algemene Verkeerkomsten, daar opeens plotseling een bedrag zit van hey, dat gaat omheeg. En in het twaszin zit eronder, ja, dat het krijgen met naar je contract. Vervolgens krijgen we als spul met FB Oranje wordt, dat het toch naar boeten komt. Ik zeg, dat willen we helemaal net. Ja. Ik zeg, hoe ga je... Dus, dan Nee, krijg je toch wat... Natuurlijk hebben wij het met FB Oranje Water hand. Nou, die winnen net bleed. Die winnen net bleed, maar. We hebben het overigens al jaren naar boeten gebracht. En we hebben Varus AV hebben wij ook al deze ledenbrieven. Nou, daar hebben wij wel al kenbaar maken dat er sprake was van een akkoord met FB Oranje Water. En wij hebben natuurlijk ook maar FB Oranje Water hebben over die communicatie praten. Want wij staan voor het punt dat wij ergens midden oktober moeten u stikken voor de AV, inclusief de begrutting van 2013 moeten wij clear hebben. Ja. Wij hebben ik maar FB Oranje Water dat terugpraten van ja, wij kunnen net een begrutting maken zonder dat bedrag erin. Dus wij zullen dat meenemen maar in uw begrutting en we zullen de retaliatie maken bij die begrutting. Dat er iedereen die weet dat Frieslandbank die zo ophouden per januari, iedereen die wist dat wij in gesprek waren met FB Oranje Water. Dus als er op een gegeven moment een gigantische terugloop is in sponsorinkomsten, dan weten ze dat het bedrag er dat in opname is. En dat dat bedrag nagenoeg gelijk blijft ten opzichte van het jaar ervoor, dan weet iedereen dat dat invult is terug FB Oranje Water. Nou, dit is al hier helder. Ik wil eventjes naar de kritiek van de keerters. Want juist hebben we ook praat met Daniel Isiger en dit is zijn kritiek. Laatst hebben we te jaren gekregen dat de onderhandelingen met FB Oranje Water eind 2012 al dat die daar al weer. En er wie net een keertje of wat dan ook, maar die daarvan op een hichte wie. Dus ja, in dat stadium we daar al bij zitten kunnen en daar hoe discussiëren, dan we daar misschien wat rond te verkrijgen kunnen bij en we bijvoorbeeld de FB Oranje Water uitjoegen kennen van dit verhaal. En daar is in dit tijdsbestek is gewoon 4/4 om daar inderdaad goed op te reageren. En dan om nou te zeggen dat het dan aan een keertje sluit, ja, dat vind ik te kortzichtig. Kwart zaakste van Isiger zei dat dit in het voortraject dus geen contact was tussen de KNKB en de keerters. Is dat zo, ja of nee? Nee, dat klopt helemaal. Dat klopt? Dat klopt. Ik bedoel, maar wij hebben, de keerters die hebben wel op een gegeven moment onderbellutsen. Dat hebben wij ik wel jet. Daarom hebben wij hun wensje ik wil kenbaar maken in het peteren niet wij hier. Maar het is via het net zo geweest dat wij de keerters belutsen hebben in onderhandelingen met FB Oranje Water. En dat lijkt mij dat is denk ik ooit eens een keer gebeurd, maar wij zullen dat via de zwol gebeuren. Ja, ik wil even naar Dirk-Jan. Want Dirk-Jan, snap je de frustratie die er is bij de keerters? Ja, die begreep ik heel goed. Maar dat is een verhaal. De communicatie kennen ik. 2012 is het ooit begonnen. Maar ik begreep ook wel dat Sipke zei, ja, wij hebben geen afspraak maken met FB Oranje Woud. En dan worden we de keerters net bij. We weten wat er leeft. Alleen ik vind wel de communicatie richting de keerters hier beter maken. Hier volle beter maken. Ja. Want is dat mismanagement? Dat vind ik een mister van de eerste orde. Als je 2012 al wist dat dit contract erom zit te komen, dat hij dan ook al onviel van die gaat toch een eigen naar exclusiviteit, dan was communiceren. Dan was de boel hier besmieten, want dan wist al, we krijgen een probleem. En dan kist het probleem ik duidelijk maken. En nou dat net gebeurt, hebben die keertjes dit gevoel. En dan hoort de kikkers net in de kroren. En dan krijg je kamikaze-acties, zoals we die nou hebben. Dat de jongens en famkes van Puur Passie, die beginnen zelf. Maar dat is de belly maar echt net handig. Ja, en dat vind ik ook wel een opinie. Want daar heb ik dus want de kriegeloer. Want ik vind gewoon, je hebt de KNKB en FB Oranje Woud, die hebben een gentleman's agreement. Ja. Dat wordt altijd regelen. FB Oranje Woud die heeft het keertsen als cultuur omarmd. De KNKB is afhankelijk van dat geld gewoon. Alleen nog, zij moeten nou, de keerters die in contact treden, er zijn enkele, er zijn 1 of 2 west die hebben contact met FB Oranje Woud. Nou, en dat is natuurlijk en dat is gewoon FB Oranje Woud zo. Ja, maar daar hebben we tabak van en terug natuurlijk. Ja, dat is een nette club verder. Geweldig dat ze zo van. En dat nemen jou tegen de keerters en kweer. Dirk-Jan die hadden ook keerters die het contact zochten. Ik denk dat het geen keerters was binnen, maar ik denk dat het de begeleiders rondom die keerters was binnen. Nou, dat en die hebben aanhoudend
contact zocht met FB Oranje Woord en daar het FB Oranje Woord. Nog even heel kwaad, want Jim, ze hebben morgen ook een peteer met een advocaat. Want Jim wilde er misschien nog een zaak van maken. Nou, wij willen uitziekje van, wij hebben afspraken maken, we hebben een akkoord en wij willen eerst eens even weten nou van, ja, hoe staan wij daar nou precies in. Wat ik wat ik heel raar vind, want op zo'n februari van dit jaar neemt FB Oranje Woord het besluit om net maar in verder te gaan. Ja. Het is nou zo'n maart. Dit hier niet toch al aan kleren hebben. Nee, waarom reageren we zo allemachtig traag op? Nee, maar heel kwaad, hè? Ja, wij reageerden daar net heel kwaad op. Wij hebben in de tussengelezende tijd hebben we natuurlijk van alles en nog wat nog onderzocht en bezocht, vooral bezocht. Om te zeggen van, wij willen eigenlijk, wij zijn nog net zoveel dat wij afschieten en we willen van elkaar. Nee, maar, dus daar hebben wij gesprekken nog weer oevierd. FB Oranje Woord zei, wij zijn klaar, het is klaar, het besluit is ja, maar waar helst dat niet hoop wij dat dit nog iets wordt tussen Jim en FB Oranje Woord? Die hebben wij uit het feit dat FB Oranje Woord erin stutsen is maar de intentie om het keertje te stimuleren en te behouden. Ja. Daarin hebben wij goede gesprekken gevoerd in een hele goede sfeer. We hebben goede afspraken. Die ben op zo'n februari in eerste instantie afgekapt. Nee, die ben toen net afgekapt. Vervolgens hebben we absoluut nog wel met elkaar in gesprek geweest. En in begin deze weken is definitief, zeg maar, is onjoen van, nee, we gaan echt niet verder. We wachten het al, jongens, want de emoties erin heeg op. Ik snap het. Ik ben zelf echt heel benieuwd wat er op Oesais weekend op het shirt komt te staan. Geen flauw idee, maar goed. Heren, in elk geval tiegetank van je komst. En het is nog lang net uit en een heel soort succes na je weekend en je verzeld zijn. Nee, het kind niet meer. Het spijt me. Het is er nog wel onsmakelijke beelden. Sorry Dirk Jan, maar toch dacht Marjolein Kramer niet liever als het prepareren van bisten. En ze koe haar gelok net op. Doet ze hier haar werk van Mooitje Koe in het Fries Natuurmuseum in Ljouwert. Want het is een ambacht dat net een soort mensen hart bestien van Mooitje kinderen. De hele week al zie ik weer jonge mensen op die het kiezen voor een ambacht. Je maakt van iets wat niet meer is, maak je eigenlijk weer iets nieuws. Iets wat je weer kan bekijken. Je kan zo'n dier van heel dichtbij weer bekijken zonder dat je daar een dier mee lastig valt. En dat vind ik toch eigenlijk wel heel mooi. Het is, omdat het voor mij dagelijkse kost is, vind ik het helemaal niet zo vies. Hoewel ik hersenen nog steeds wel een beetje vies vind. Maar ja, alles bent, dus je doet dat gewoon. En je weet waar je naartoe werkt, dus dat hoort er gewoon bij. Ik werkte eigenlijk al in het museum voordat ik dit werk ging doen. En mijn collega's die waren hier van alles aan het maken, allemaal mooie dieren aan het opzetten. En ik deed eigenlijk alleen maar rondleiden, scholen rondleiden. En ik vond dat zo bijzonder. Dus toen heb ik hem gevraagd, de preparateur van het museum, heb ik gevraagd of hij mij dat wilde leren. En zo ben ik hier eigenlijk een beetje blijven plakken. Er zijn niet heel veel mensen die er echt ook hun werk van kunnen maken, omdat de markt heel snel verzadigd is. Er zijn maar weinig musea in Nederland eigenlijk die iets met opgezette dieren doen. Particulieren die willen nog wel eens iets laten opzetten, een hond, een kat, maar soms ook wel eens een vogeltje. Maar ja, de markt is eigenlijk snel verzadigd. Dus als er 5, 6 preparateurs professioneel bezig zijn in Nederland, dan heb je eigenlijk ook wel genoeg. Dus ik denk dat ik heel veel geluk heb gehad dat ik hier zit. We hebben het 1 keer gehad dat er hier 2 dode slangen hier werden gebracht. En die bleken toch niet zo dood te zijn als de eigenaar had verwacht. Dus uiteindelijk heeft hij die slangen ook weer meegenomen. Want het terrarium was kapot en die slangen die zijn gewoon onderkoeld geraakt. En dan bewegen ze dus niet meer. Maar hier is het lekker warm. Dus we kwamen hier gewoon weer op een gegeven moment weer een beetje bij. En gelukkig hadden we ze nog niet in de vriezer gedaan. Dus toen heeft de eigenaar ze weer opgehaald. Maar ze zijn uiteindelijk helaas toch nog allebei overleden, omdat het gewoon te lang geduurd heeft waarschijnlijk. Dus toen kwamen ze uiteindelijk toch nog terug. Wat zeggen ze meestal als het op feestjes komt en dan zei je, ik ben preparateur?
Nou, meestal, ik betrap mezelf erop dat ik het eigenlijk meestal niet vertel. Omdat ik dan zo ontzettend veel moet uitleggen. En ze willen natuurlijk weten of ik dat beest zelf heb doodgemaakt. Of ik dat niet vies vind. En ze vinden het natuurlijk ook heel erg interessant. Dus ik moet ook vertellen hoe ik dat doe. En hoe ik aan mijn dieren kom. Maar het zijn eigenlijk een beetje dezelfde vragen als die ik hier al moet beantwoorden. Als ik hier gewoon zit te werken. Dus meestal vertel ik het gewoon niet. Het is een beetje als tekenen en schilderen eigenlijk. De een die licht dat, die kan dat heel snel leren en die heeft dat in de vingers. En de ander die leert het eigenlijk nooit. Het is zeker een ambacht, ja. Het is, de technieken zijn eigenlijk helemaal niet zoveel veranderd. We zijn wat meer ander vulmateriaal gaan gebruiken. We hebben siliconenkit ontdekt, maar behalve dat is het eigenlijk nog hetzelfde. Het is echt handwerk. Lekker terug de Dritse kroepen, ontouwen slingeren je en hoe het balken klimmen. Snijn wordt in Koorstertille van de 13e keer alweer de Biddle Survival Run organiseren. Maar waar het ding dat het bennenspul is, ja, die had het mis. Met 1100 deelnemers en zo'n 10.000 taskorgers is de run een van de grootsten van Nederland. De belangstelling van deze sport na het Oudonier taart maar liefst 20%. En dus eigen zaakkundige Agen Veldboom wat hij grepen terug het survival virus en testte het parcours in Koorstertille. De sportieve Agen Veldboom had notion het heel verlen onder de Biddle Survival Tocht. Waarom correct? Nou, het mooie van zo'n survival is, het is echt. Het is een strijd met alle natuurlijke materialen. Je moet door de bosken, door het wetter, in de touwen, door de balken. En je komt jezelf zien. En niet gering. En het is een parcours, als je het langste parcours hebt, is 17 kilometer en 62 hindernissen. En dan ga je al het doen en dan is er een hindernis. De ene lijkt het makkelijker om te klimmen en de andere kan beter. Nou je om als je een apenhang, maar er is altijd een onderdeel wat je net kent. En dat correct maakt het parcours van de Survival Run in Kootstertille zo spannend. 17 kilometer lang met 62 hindernissen. Architectonische masterwerken mogelijk maken door de inzet van honderden vrijwilligers. In principe werk je op de dag zelf met 274 man. 200 bij de hindernissen en 124 elders. Maar in het voortraject ben je wel 4 sneuren aan het bouwen en een volle week verder run. En dan gaat soms sneuren binnen, ben je soms 30 tot 40 man bezig. Dus dan heb je een beetje een idee dat er wel heel veel gebeuren moet. Kun je hem nog wel vrijwilligers genoeg krijgen? Er is soms wel dreig. Het bouwen gaat goed. Want meestal weet ik van dat is gewoon gezellig. Ja, maar als je aan de hele bouwen goed warm eten krijgen we altijd tussendoor. De catering is fantastisch. Nou, het hier natuurlijk wel een liedspotje bier, maar wij zijn echt wel levensgenieters. Dat gaat op zich best goed. Maar op die zelf, ja, op die snijs hebben we een soort meest nodig. Nou, dat is soms nog best wel eens een keer lastig. En meestal staan we er net dat we het wel nodig hebben. Anders kunnen wij het evenement gewoon net, geen horen. Over 100 deelnemers. 10.000 mensen publiek. En een begroting van €40.000. Kan het nou wel droegen worden door een vrijwilligersorganisatie? We hebben 200 leden. Dus wij proberen er ik de leden niet te beloeken. En heb ik in het reglement al zetten dat iedere trainer, deelnemend lid, die moet dan ik zelf of dan wel vrijwilliger wijzen of een vrijwilliger onderdragen. Dus heb ik in het reglement opgenomen. Ja, bij oorklus, maar ik denk voor de club, maar het geldt ik voor u, want anders kunnen wij dat gewoon geen horen. En ben je een beetje grutsk op je werk, zo van ja, deze hindernis die hebben wij bouwd? We zijn gewoon grutsk op is hele survival in. De hele run is door. Dat is, ja. Je doet van alles en je bent fit en nou ja, je zet je ervoor in en dan vind je dat goed. En neem je nou speciaal vrij om deze hindernissen op te bouwen? Ja, we nemen vrij, ja. Ja. Er zijn mensen verderop die gaan een week vrij om hier de hele week te bouwen. Het is de vraag of de overwoende deelnemers aan de Survival Run daarbij stilstaan. De sporters zullen ook dit hier, waar alle moeite hadden hindernissen te winnen. Die liegen er net om. Dit is een prachtige mooie hindernis. Ze starten vanuit de balken achter jou. Ze gaan via deze balken. Touw, ring, balken, stokje, touwtje, ring, wet touw, lang touw. Maar ze op die eerste balken komen en de rest van zonder terug.
En dit wie vorig jaar weer een slagveld. De toppers die links en rechts die tunnel naar beneden daar als bladden van een BM in de jest. En wie gewoon gas. En wie verwachten dat dit hier een slagveld wordt, maar wel heel mooi om te zien. Vind je het een echte sport? Absoluut. Dit is topsport. Dit is werkelijk topsport. Als ik zag die toppers wat die trainen, nou dat is, dat kan een normaal mens eigenlijk haast net opbrengen. Ja, en de organisatie van de Survival Run rekken het op duizenden bezoekers. En ze het waar mooi, want het liep het wel mooi tijd dit weekend. Manje, dan is Bien te weer. En dan is Miranda Werkman, mooi aards in de Bientuin onder het werk. Was nou een nutje? Oh, heerlijk Aad. Tuinbjentje, we stonden nog een kapucijnen. Mooi maar een kapucijnen. Wacht even, nou liet het krijgen. Ik dacht, tuinbjentje nemen. Maar met tuinbjentje nou een kapucijnen. Ja, hier is dus ook nog een lange versie van de Sjen. Zocht ervoor op uw Facebookpagina. Manje, dan is Miranda mij haar tuinbjentje weer serieus aan het werk in de Bientuin. Noffelijk weekend en waar wit ont Manje. Dag.